daar komt ie. Past makkelijk. Past prachtig. Maar hoe sneller omheen? Of kunnen dat? Oh, dat is zo snel. Dat is zo snel. Goedemorgen. En nijrij. En En naar je vlog. Joet, op de planning. We zoen eigenlijk dit weekend met het scootje op een paard. Maar ze had net hoe heel mooi waar. Dus we hebben besloten dat we dat net dwang in, hè? Nee. Maar we hebben iets heel leuks bedacht. Want Sjaken wil eigenlijk wel heel graag naar de naturij in Drachten. Maar we zijn daarbij weer correct best. En toen bedachten we, dan maatje we dus een verkeersdoen. maatje, dus een verkeerstuin bij Paak op het hier. Want ons kinderen net, dan zijn er heel vaak trekkers en bussen. Maar die ben nou voor, want het is vakantie. Dus ik heb op het hier mooi een verkeerspark maatje. Ja. En de Rolf Janko familie ook. Dus we zullen nou eerst even naar de winkel. Om te zien of ik een stoepkriet vinden kunnen. En misschien iets van verkeersborden. Want hier, want dat zie je op een site. Op een site zie je dat ze verkeersborden hier om een boete te broeken voor het bordje. En nou ja, toen zijn we als ze die net hebben, dan kunnen we... zelf mij houden. Juist, dan maak je zelf, dan printen we verkeersborden uit en dan maak je zelf maar hout. Dus dat kan altijd echt nog. Maar we sowieso even een stoepkriet maar gaan. En dan kunnen we parkeervakjes maatjes aan. Ja. Dus wij gaan even naar de winkel. En vanmiddag gaan we together met Rolf Jan en Heid en Mem en Zaken en verkeerspark maatje. Nou Zaken, hebben we wat voor of nee? Tje. Zulke woorden hebben we. Ja. De stop, zebrapad stop. Staplucht. En nog de bewallingborden dat net mij. Misschien kan ik nog wel een paar blauwe borden uitprinten. Dat we die zelf maatje. Ja. En we hier een echt kriet van, hè? Ja. Ja. En we gaan nog even een broodje. Dus we gaan eerst broodje eten en dan lukt het. Jan komt 4. Ja, op het 12 komt erop. Ja. Dus ik ga eerst nog even lekker eten. Ze krijgt miseren, maar nou net meer. Gelukkig, maar net rein Maar in, je hè? bent echt geen donkere wolken. Nee. We eten even wat en dan komt er op Jan. Oké, we dan het maatje. Ja? Die twee hebben inhouden. Nou, ik ga nog wat bordjes opzocht op internet. En die print ik nou uit. Wat is er? Moest toch echt wat zeggen, hé? Hey. Want er zijn alleen maar rode bordjes. We willen ook weer blauwe bordjes, hè, Hilda? Ja. Het hing is toch lekker, hé? Wat hing is toch lekker? Reed, joh. Reed? Oh, eindje natuurlijk. Dat is de leukste tussen, zeker. Ja, dat doet daar streep. Parkeren, rotonde, tanken, auto's snel, hoe heet dat? Autobaan, autosneldik. Deer in de stritten. Ja. Leuk. Mag ik ze nog uitprinten of uitknippen of net? Nee. Is zo, hè? Oké. En wat is dit? Wat is hier nog onder? Saus. Maar die zit er nog in onder. Even om te zien. 1, 2, 3, 4. Maar die onderste nog. Ja, mee ben let's go. We worden die ook vast zetten. Weet je, parkeerpark voor ons had die kort. Ja? Ja. Ja, goed zo. Goed zo. Nog even vragen, Janine. Oké, daar komt ie. Past makkelijk. Prachtig. Oh jong. Oh jong. Zo handig die man van meer. Nou. Nog even de papiertjes op de latjes. Die camera staat het op een bijl heen. Super, super. Hey, goed. Nou, maar chef, stel er al 3 auto's op parkeerterrein. Maar de bordjes
bandjes maar wat uitzuitelen, jongens. Dan kunnen we hier mooi tanken. Zo, dit er dan. Dit past leuk. Tasje. En dan kunnen we hier de skelter in en dan kunnen we hier tanken. Dat een goed idee? En dan we ergens 10. Maar Jim de rotonde maar even, jongens. Hij is al druk bezig, maar Ja, ik kan helpen, Heid. Oh, ja, maar dat maar. Wat wordt dit? Ik ben de dik denken. De dik. Oh. Ja. Oh, joh, wat doet dit mooi. jullie dat voor de 10 minuten beginnen. Maar hoe sneller weer? Of kan dat net? Oh, dat is dan lees ik hier aan. Ik ga lachen, joh. Oh, misschien wat een mooie rechterlijn, joh. Dus kan eerst. Ja. Ja, dit is mooi. Dat is cool. Het stiekem zelf wel heel leuk vinden, hè? Het is stiekem zelf wel heel leuk. Ja. Oeh, het liep los. Ja, ik heb wat de kabel weer. Ja, dat is hartstikke mooi. Dat kan niet meer. Dan gaan we lekker in de hollen, want ik zit er al aan. Ja. Oh, heren, heren. Oh, heren, heren. Oké, we gaan een rondje maken. Dus dit hebben we al leren maken. Illy. Ja. We gaan nog dit maken. Hier een paard. Ja. En we gaan lekker zo even nog een golfcup. Ja. Zie je hoe mooi dat wordt? Ja, dan gaan we zo houden. En dan gaan we elke kant. Ja. Ja, die komt sneller. Maar ik nog deur in de waaier, want we beginnen ik een deur in het mondje, toch? Nou, de jongens maken het terrein helemaal niks uit. Die gingen gewoon lekker trapje. Even zien. Je maakt ze heel snel, dus de snelliek. De rotonde. Oeh, stapjachten hebben we weer, maar wacht je. En vanaf de andere kant is kun je zien dat het een zebrapaad is. Parkeerplakken hebben we weer. Ik zet hem een beetje droog, schilderijen. Je maakt net in. Stapje. Tanken. Oh, zaken we een tanken, sugar. Nu maar zwartje op de andere kant. En een deur in een dikje. Nou ja, dan is het dus helemaal om de loods heen. Nou, vrije zaken ze alleen dat hij een rondje mij hem docht. Dan kun je maar zien wat al hier gebeurt. Wie er leeg? Even bij tanken. Nou, missie slagen. Eigenlijk al is wat vies waar. De missie is slagen. Als je dit gaat maken. Hé, doe ik als een dikke. Nou vooruit. Dit is het bordje. Ja, verboden. Dus Jim is net een benzinelamp. En je de slang ervan. En dan gaan we nou even een rondje omringen. Zullen we weten met de sneldik wel? Dan moet je, daar is de sneldik en daar moet wees om de rotonde. En daar ook om de drempel en dat wordt wat langer. Ja, en dan moet je die pielken volgen. Juist de pielken al. En dan is juist daar de sneldik. Maar we gaan even net snel rijden, want daar vallen je hem op. Ja, daar is een dik. Daar is een vierder. Oslo dik. Ja, daar is een vierder. Tja, maar dan hebben we met Tim dat ding ommaken. Zo is het. Nee. Dus dan steer de bocht om. En hier is... kun je heel zien, hè? Ja, daar was het erop. En dan bezien we en dan steer de bocht om. Nee, via de andere kant, want dat is mij. Ja. Denk erom, doe eens een bal. Rambo. Ja, let's go. Daar, liefie. Goed naar de bodemschijn uit. Nou, de bandjes voor mij zijn wel prima samen. Eigenlijk de Gruttelitse bandjes. Wat er in de uit? Stiert er ook wel bij
maar hij heeft hier net goed sjoen, hè? Heel zei ik niet, hè? Hij zei dus niks in hij. Ja, even wachten, komt er niks aan. Mooi. Hij heeft benzine! Wacht even wachten. Daar was hij met in, dus ik laat nooit die kant zijn, want dan ga ik het niet. Nee, dat klopt. Nou ja, en zak is dus maar iets heel simpels, een beetje kriet. En eigenlijk, nou, we hadden dus een paar bordjes gekocht, maar kist ik heel simpel zelf het maatje. Kist voor die benen een leuke routemaatje. En nou ja, hier hebben we het op het hiemdier, maar dit kist ik op een leeg parkeerplak dwaan of op een strittenwette derinnend is of rustig is. En dan kist mooi met die benen een route uitstippelen. En nou ja, wij gaan nou in de hoes, maar die jeugd die vermaakt hun hier de hele middag wel. Dus die kun je lekker watchen. Het is weer droog. Het gaat heel te duur wat op en down, maar ach, wat zoet. Dus ik zou zeggen, vond je dit een leuke vlog? Abonneer je en een blauw toemke omheen. En via net het chill app te downloaden voor op die. Als telefoon. En een nieuwe chatvlog! Ja!